Ga naar die nieuwe vlog van Enzo, scroll een beetje. Hij showt zijn eigen fingerboard ding. Wait, what? Oké, wacht even. Moet ik echt even zien. Hey, boordje, met een... Yo! Yo! Yo, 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 yo! Enzo! Enzo, luister! Oh mijn god! Yo! Ik zweer het, dit wordt echt, dit wordt het ding. Ik zweer het. Jongens, ik manifesteer dat Enzo Knol mijn comment ziet en mij echt gewoon bereikt. Echt, ik zweer het, holy shit. Wat doet hij? Als hij niet reageert, ga ik zo'n bordje kopen. En dan maak ik een video met dat bordje dat ik allemaal gekke tricks doe. En dan challenge ik Enzo op die manier. Ja, yo gast van Always Normal NL, mijn naam is Barend en leuk dat jullie terug zijn op mijn kanaal. Zoals jullie konden zien, dat was eventjes een toffe montage. En wat er vorige week was gebeurd, waardoor we nu hier staan, zitten. Ik sta niet. Maar zoals je kan zien heb ik hier het Knol Power Rampy en het boordje en natuurlijk nog de verpakking. Yo, what's up, Enzo Knol. Oké. Zoals jullie zagen, ik kwam in de stream tegen dat Enzo Knol dus fingerboardspullen verkocht. Nou, daar moest ik natuurlijk een video van maken, want ja, enige fingerboard YouTuber van Nederland, come on. En zoals jullie zien, heb ik dat dus bij deze gedaan. Maar vandaag heb ik voor jullie dus de review van deze ramp en boordje. Ja, er zijn heel veel mensen die deze hobby willen beginnen en ik wil jullie natuurlijk helpen of dit een leuke aankoop is of niet. Daar wil ik ook bij zeggen dat ik speciaal voor Enzo een Knol Power logo fingerboardje heb gemaakt. Zoals je nu kan zien, hij ziet er super tof uit. Ik heb wat toffe shots gemaakt. En ja, ik hoop dat hij intact blijft voor als ik hem aan hem kan geven. Je kan al zien dat er een beetje hier en daar wat dingen zit, omdat ik ook wat trucjes heb uitgeprobeerd. Maar hij ziet er voor de rest super tof uit. Ik hoop dat ik deze persoonlijk kan overhandigen aan je en zo. Want het lijkt mij super leuk om jou de echte trucjes te laten leren. En dat ik jou mee kan nemen in mijn wereld van fingerboarden. Want ik denk dat jij dat super leuk vindt. Alright, laten we gewoon beginnen met de review. Ik ga gewoon beginnen met het boordje. Het boordje is eigenlijk gewoon een tech deck en daar is helemaal niks mis mee. Voor als je een beginnende fingerboarder bent, kan je gewoon deze gebruiken als tech deck. Voor mij is die alleen een stukje te dun. Kijk, zoals je kan zien, ik heb hier een professioneel fingerboardje en dan de tech deck, zeg maar. En als je die zo tegen elkaar aanlegt, je ziet het verschil gewoon enorm. Hij is een stuk dunner en dat is niet erg voor als je begint, maar wel voor als je andere trucjes wil gaan leren en je wil specifieke trucjes gaan doen. Dan kan ik het afraden om deze te kopen, maar om te hebben is die super vet. De graphic vind ik wel super nice en er staat board op de riptape. De riptape is ook gewoon tech deck riptape en er staat nu board, dus dat is wel cool. Ik vind het jammer dat hier geen Knol Power of Enzo of whatever op staat en dat dit niet ook echt een Knol Power graphic zou zijn. Dat zou super vet zijn. Misschien is dat een leuke tip voor de volgende keer. Maar daarvoor zou ik niet per se deze combinatie kopen. Ik zou wel kopen voor de ramp. Ja, de ramp is super nice eigenlijk. Zoals je kan zien heb ik hier zo ook aan de zijkanten heb ik een soort van halfpipe. En deze staat, als ik hem
Hoe ga ik dit doen? Even kijken. En zoals je kan zien, als ik hem ernaast zou houden, zou die ongeveer gelijk liggen als de Black River Rams. En wat dat betreft is dit gewoon een echte goede vorm en heeft hij dat wel goed. Het is jammer dat hij niet iets wijder is, zodat je er ook op kan. Dit maakt, zoals je kon zien, ook in de montage een mogelijkheid om hem als, ja, gewoon als rail te gebruiken op deze manier. Je kan er van alle kanten kan je toffe trucjes doen. Dus dat eigenlijk is dat misschien iets positiefs, want dat had ik hier ook wel graag gewild. Ja, en verder kan ik natuurlijk zeggen, het is super tof om een Knolpower logo erop te hebben staan. En hij ziet er gewoon voor de rest echt wel heel goed uit. Dus wat dat betreft ben ik heel erg blij. Het is wel plastic. Je merkt ook wel dat hij wat extra's nodig heeft. En dat extra's, dat is aan de onderkant. Zoals je nu kan zien, heb ik hier tapejes opgeplakt. Want wat er gebeurt als ik dat niet doe en ik kom er tegenaan, dan, zoals je kan zien, hij beweegt. Hij glijdt wel heel erg. Dat is wel jammer, maar dat is dus heel simpel te fixen door wat plakbandjes eronder te doen. En dan blijft hij staan zoals jullie konden zien. Maar ja, je kan er dus een hele hoop leuke trucjes op doen. Ik ga er ook denk ik nogal meer trucjes op doen of meer gebruiken. En zo te zien kan je er ook nog andere parkjes op doen. Als Enzo nog een keertje meer parks gaat bouwen, dan kan je die er gewoon op plakken. Ja, over het algemeen ben ik dus eigenlijk best wel blij met deze aankoop. Het was ook helemaal niet duur. Volgens mij heb ik er een tientje voor betaald uiteindelijk, inclusief verzendkosten. Dus als je hem gewoon haalt in de winkel, dan heb je hem gewoon, ja, zonder verzendkosten. Dus dat was volgens mij 8 euro. En voor 8 euro heb je gewoon een goede ramp en een leuk fingerboardje. Helemaal als je net gaat beginnen of net bent begonnen, dan is het gewoon leuk om een extraatje te hebben. En ja, ik kan het wel aanraden om het daarom dus te kopen. Ben je al wat ervaarder? Heb je al een houten fingerboardje? Heb je al een aantal ramps? Dan, behalve als je echt fan bent van Enzo Knol, zou ik gewoon gaan voor wat Black River Rams dingen of whatever. Maar ja, het is wel tof om een echte Knolpower fingerboard ding te hebben. Dus ja, zoals je ook kon zien, ik was super hyped toen ik erachter kwam dat Enzo Knol dit deed. Want dit betekent gewoon dat wij, de fingerboarder community, zeg maar, dat we eindelijk wat liefde krijgen, wat we verdienen. Want dit is natuurlijk in 2012, 2011 was dit best wel een hype. En ik hoop gewoon dat die hype weer terug kan komen. Want ja, het is gewoon een super leuke hobby. En natuurlijk nu in de coronatijd is het gewoon extra leuk om dit te kunnen doen, want er zijn gewoon heel veel moeilijkheden, maar deze hobby brengt ons gewoon wel lekker bij elkaar en ja, we kunnen gewoon heel veel leuke dingen doen. Dus ja, ik zou het super leuk vinden, echt super leuk vinden, als Enzo Knol dit zou zien, als hij het een tof video zou vinden. Ik heb er heel veel werk in gezitten en ik wil natuurlijk deze aan hem overhandigen. Natuurlijk is dat de grootste droom die er is. Ik heb het al geroepen, zoals je kon zien in het begin van de video. Ja. Ik heb dus voor de rest niet zo heel veel meer te zeggen. Het enige wat ik nog wel kan zeggen is van, ben je beginnend fingerboarder of ben je een fingerboarder met een liefde voor Enzo Knol, haal hem gewoon. Superleuk. En ja, het is wel geinig om daar ook eens mee aan de slag te gaan. En dan probeer ik nog één laatste ding te zeggen. En dat is Enzo Knol, als je hem niet bereikt, dan kom ik wel naar je toe. Voor de rest heb ik niet zoveel meer te zeggen. Ik hoop dat jullie deze video weer erg leuk vonden. En dan zeg ik zoals altijd, like, abonneer, reageer. En tot de volgende keer. Reageer! Dat gaan we er niet in doen.